Turijn was het nog werd het op de Olympische Spelen voor het eerst gedaan. Het was dus nog niet een officiële Paralympische sport. Toen vond ik het wel heel leuk. En toen zijn we 6 jaar geleden hebben we een kliniek gehad in Dronten. En toen dacht ik van nou, laat mij dan maar die eigenwijze Hagenees zijn. Ik ga gewoon wat doen. Kijk, mijn vrouw is een Friesin. En toen heb ik contact gezocht met Curlingclub Friesland. Dat wil ik. En kan dat? Ja, rolstoel op het ijs. We eerst gaan vragen of dat mag van Tialf en naar de bocht. En zo zijn we heel langzaam aan het groeien. Ze komen uit Almere, Ureterp, ik kom uit Zuidwolde, Ossenzijl. Het komt echt overal vandaan. Speel je dus één van die 4 stenen in het huis of voorbij de hokduin, dan mag die eruit gespeeld worden. Anders niet. Je mag eigenlijk die steen hier neerleggen, maar je mag hem ook daar neerleggen. We moeten gewoon nog heel veel leren. Wij zijn echt 2 dames die er net bij komen en 2 weken geleden voor het eerst een wedstrijd hebben meegespeeld. Dat is allemaal heel spannend en gewoon heel leuk. En we hebben een leuk team met z'n allen. Dat is voor ons, dat vind ik wel heel belangrijk. Want het is en blijft een teamsport. Ga je die kant op, gaat hij naar die kant. En gaat hij dus de verkeerde kant op. Ja, eigenlijk ben ik nog hartstikke aan het oefenen. Dus ik moet nog heel veel leren. Wat zijn de dingen die je moet leren dan? Het draaien met de stok. En dat de combike hem wil hebben. Of waar de skip hem wil hebben. De skip is degene die aanwijst waar de stenen heen moeten naar het huis. En dan moet je op zich doen wat hij zegt. Nou, dat is niet altijd... Dat is niet jouw ding. Nee, dat is niet zo'n ding nog. Wat raar. Dat idee had ik helemaal niet bij jou. Het is gewoon zo'n gigantisch mooie sport. En het is echt geen oude mannensport of oude vrouwensport, dat zie je aan Dirk Jan. Eigenlijk het tactische wat naast lang. En dan naast een goed nooit in de west, de stieren naast plaatsen. En ja, dat vind ik zo leuk. Iedereen helpt me wel. En samen komen wordt het wel. Dat is heel leuk. Daarom wil ik echt dat er wat meer mensen kan van mijn leeftijd komen. Ja? Want ik ben de jongste. Hoe oud ben je? Ik ben 14. Voor de minder verdiende spelers is er 1 vereniging in heel Nederland en dat zijn wij. Wij zouden heel graag nog 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 erbij willen hebben. Want hoe meer mensen er meedoen, dan kun je ook competitie spelen in Nederland. Je moet nu voor elke wedstrijd die wij willen spelen, moeten we dus reizen en ver weg reizen. Het zou dus veel mooier zijn als je hier een aantal teams hebt die tegen elkaar kunnen spelen. Nee, het hoeft geen speciale trend. Het is gewoon maar die eigen rolstoel erop. Je zit helaas altijd al in een rolstoel. En dat vind ik heel vervelend natuurlijk. Het is toch zelfs al lang in een rolstoel? 26 jaar. Zo. Hij kan ermee lezen en schrijven. Ja. Ik kan er nog net geen trap in lopen.